En dan kwam ik graag tweede in de alternatieve als zetel op de Wijze Zee. Maar toch, verdriet. Nou, nee, geen verdriet. Ik baal van dat sprintje natuurlijk. Ik had Iris mooi voor me. En ik kon er naartoe rijden. En ik probeerde er direct overheen te knallen. En ik had het gevoel dat ik er iets langs kwam. En daarna was het zij aan zij sprinten. En toen ik bleef voor mijn gevoel niet zitten. Ik bleef ze niet raken. En het was eigenlijk toch wel zuur. Je kwam uiteindelijk in een positie waarin je helemaal niet had verwacht te komen vandaag. Nee, dat klopt. Dat is zeker waar. Ik was vooral in de kopgroep bezig om daar te blijven en de boel daar bij elkaar te houden. Omdat ik Lieke en Anne in eerste instantie nog in de peloton had. En ik hoopte gewoon dat zij zo fris mogelijk zaten achter. Zodat zij het later af konden maken, maar de kopgroep bleef weg. En toen kon ik zelf de sprint aangaan. En eigenlijk begreep ik, zou je helemaal geen 200 kilometer rijden? Wie heeft dat verteld? Nee, ik zou gewoon mijn best doen om voor Anne en Lieke zo'n gunstig mogelijke koers te maken. En je weet het natuurlijk nooit van tevoren, maar wij hadden niet verwacht dat die eerste kopgroep weg zou blijven. En dan ben ik ook niet de minste. Dan doe ik gewoon zo lang mogelijk mijn best om nog steeds bij het plan te blijven, het plan iets langer uit te voeren. Maar dat plan moest tot op de finish uit worden gevoerd. En toen moest ik zelf toch gaan sprinten. Nou is het voor jou eigenlijk een heel mooi seizoen als je alles goed gaat bekijken. Hè? Je hebt een paar cupwedstrijden gewonnen, je doet het hier goed. Voel je dat zelf ook zo? Ja, zeker. Ik voel me eigenlijk hartstikke sterk. En ik ben onwijs aan het genieten. Zo. Belangrijkste eigenlijk, hè? Ja, toch wel.